Doe nog even een klein proostje om te beginnen. Want het is een speciale dag! Hey! Jij bent wel de debuutvrouw, denk ik. De debuutvrouw bij bankzitters. Echt? Ja, dat wilde nooit iemand met ons opnemen. We hebben het wel eens geprobeerd, maar niet iedereen... Iedereen zei nee. We hebben het ook wel eens gedaan zonder toestemming, maar toen dienden ze allemaal klachten in bij YouTube. Ja, klopt, hebben we ook ooit gedaan. Nooit al aangekomen. Gaan we eerst een cadeautje geven of doen we dat zo? Dit is wel jouw cadeau, ja. Wij gingen even spitten, Marije. En toen vonden we toch wel echt een parel. Dit is denk ik 6 jaar geleden. Kijk eens even, ja. Hoe staat dit? Dit is 6 jaar geleden, was jij 20 en jij 17. Tegenwoordig is dat wel een probleem, dan zit je met 16 jaar, ga maar toe, kom gewoon. Ja, maar weet je, maar dit was toen op de gathering en ik weet nog dat mijn broertje was echt fan van jou. Ja, ja. Zeg dat nou niet, dan vlieg je weer op zo meteen. Oké, hij was matige fan, in ieder geval. Ja, what the fuck? Ik wist dat jij er was, ik was naar toe gegaan. Ik had gezegd van ja, kan hij naar een meet and greet, bla bla bla. Dus eigenlijk kwam hij voor mij. Nee, en toen heb jij hem een shirtje gegeven. Nee, jij verkocht die shirts en toen heeft Matt gezegd van hier, neem maar een shirtje mee, dat mag wel van Koen, toen jij er niet was. Toen zei hij daarna, godverdomme, dat kostte €25, weet je nog boos. Nee, maar we hebben volgens mij allemaal een foto met jou. Alleen die van mij kon ik niet vinden en die zat volgens mij in onze Twitter DM, maar jij hebt hem ontvolgd, dus ik kan niet meer in de DM. Oei, je komt wel lekker binnen hier. Doe je misschien een lekker slokje Jack Daniels? Nee, ik ga hiervan genieten. Ik wil trouwens wel een klein slokje Jack Daniels. Okay. Even voor de duidelijkheid, ik reis straks. Jij kwam net binnen en toen zei je van, ja, ik ga hier one of the guys doen en zo. In de rare zin. En toen zei je van, ja, want jullie gamen altijd en zo. Dus jij hebt geen idee wat wij doen. Kijk je wel eens de bankzitter video's? Ja. Welke dan? Wat is dan de leukste? Ja, jullie eten dingen. Welke is dat de leukste? Jullie eten dingen. Alle fastfood shit. Gaan jullie WK kijken. En WK ook. Jullie gaan vragen beantwoorden. Zeg maar de meest soort van voor de hand liggende dingen doen jullie. Nou, dat hebben we dus ook voorbereid. Voor nu. De meest voor de hand liggende dingen. We hebben pittige vragen voor jou over ons. Wil je eerst nog onze mannelijkheid testen door middel van... Nee, laat maar zitten. Dat komt zo. Oké. We hebben een vraag. Je kent al de Fuck, Marry, Kill challenge. Nou zijn we met 5. Dus dat kan niet. Er komen er 2 niet aan bod. Dus we hebben Fuck, Trio, Marry, Kill. Ja, want dat komt precies uit, weet je wat. Dus één iemand Fuck en dan moet je 2 anderen voor. Dat mag niet dezelfde. Bedankt voor de uitleg. Hij snapt er niet. Wat een hopper zeg. Maar ga je nog een antwoord geven? Ja, maar jezus, hallo. Laten we dan beginnen gewoon met de kill. Ja, die kill, daar ben je nou vanaf. Lijkt me duidelijk. Ik val natuurlijk heel erg op intelligentie. Oh, jammer. Jammer. Mary met Raoul. Mary met Roel. Mary. Zo. Ik heb wel een grote val. Ik had mezelf van je vriend gekozen. Heel raar. En dan, ja, wat is het verschil tussen jullie 4? Nou, hallo. Ze hebben die kop van hem ooit gezien, die rattenkop. Maar je hebt hem gekillt, toch? Dat is wel wat anders dan leuk. Ik moet één iemand killen. Ik denk dat ik het beste kan leven zonder... Wij met Rob, maar dat is er toch nooit. Dan ben je allemaal een stuur. Ja, ik had ook... Yes! Oh! Ik ga naar je naar huis. Wat een kut dan. Nu moet je dus op de Fuck en de Trio. Ja, Mattie zit Milo al een beetje aan te kijken, dus ik denk dat die dan wel samen... Ja, dat zou ik best wel leuk vinden. Ja, maar voel je dat hier ook wel wat gaan is? Nou, dan zijn we eruit. Ja, ik heb wel een vriendin, dus ik vind dat wel een beetje... Maar goed. Ja, maar maakt niet uit. Oké, goed antwoord. Zal ik de volgende vraag stellen? Wie van ons heeft de meeste bedpartners gehad? Die hebben er nu een vriendin. Allemaal. Hebben jullie allemaal een vriendin? Ja, nou, we hebben er 5. Maar... We hebben allemaal 1 vriendin. Maar jij bent de oudste, toch? Ja. Wat heeft dat er nou mee te maken? Ja, weet ik veel, ik moet gewoon zeggen van argumenten. Oké, ja, dat denk jij. Nee. Er is één iemand van ons midden die heeft even meer bedpartners dan de andere 4 bij elkaar. Ik denk het dubbele zelfs, ja. Nee, dan denk ik... Zo kijk je naar mij. Ja, weet ik veel. Ik, nee, jij. Ik vind het leuk dat ik denk, maar ook... Niet? Is het meer dan 20 degene die... Nee, jij bent... Nee! Ik ben het wel daar niet van, hoor. Het is toch niet het dubbele van jullie bij elkaar? Wel meer dan bij elkaar. Ja, dat misschien wel. Jij zit toch dik boven de 20, zei Lars. Dat wel. Kijk, hij is een soort van... Nee, totaal niet, want er zitten ook dingen bij dat ik dacht... Nou, dat is achteraf niet helemaal de tactische keuze. Ja, dat denken ze vast ook over jou soms, hoor. En dat krijg je niet. Nee, maar je had de vraag bijna goed. Bijna. Nou, doe jij maar de volgende vraag, Roep. Wij zijn natuurlijk allemaal mannetjes, hè. Maar wie van ons, kleinste Timon, wie heeft die? Waarom kijken jullie anders naar mij? Maar kun je dat niet zien aan de jongen? Okay. Dit ik energie voel je niet bij bepaalde mensen meer dan bij anderen. Sommige mensen compenseren heel erg, hè. Ja, ze vergeten knikken daar. Ja, ik niet, maar misschien iemand anders, hoor. Ik wil daar niet eens over nadenken. Ja, stel, we staan met z'n 5 op een rijtje. Wel zonder... Kleding. Ja. Dan denk ik dat de kleinste pik heeft. Goeie zin. Ik kan je maar knippen. Ik niet hoor, dan moet je mijn hele dunne schouder. Ik wil nu een antwoord op. Oké, ik denk Wat heb jij tegen mij? Wat heb je tegen mij trouwens? Ik heb niks tegen jou. Nou godverdomme, kleinste lul killen nou. Ja, maar dat hangen ze wel samen. Maar does size matter? Mm-hmm.
Hey, shout-out! Onder de 10 is het wel echt onder 10 centimeter. Onder de 18 zou ik doen. Hij heeft 35 of zo, weet je wel, dus dan ben je nog maar de helft. Ik heb een medium kinderarm. Heb je die van Kingelut gezien toevallig? Oeh, nee, volgens mij heb ik het wel. Nee, ik heb het. Nee. Ja, dat kun je niet volgens mij hebben. Ik heb het sowieso gezien. Maar ik hoef het. Nee, je hoeft het niet op te zien. Dat ben ik ook niet aan het doen. Nee. Wat de fuck vind ik nou? Nee! Wie van ons trekt zich het vaakst af? Dus wie denkt dat je de grootste viezerik vindt die echt constant zo... Maar, oké. Klopt. Wij hebben ook zelf het antwoord niet, dus we waren gewoon benieuwd wat jij zou denken. Maar je denkt dus ik. Ja. Oké, nou ja, dat is niet waar. En momenteel ik, want ik heb een kapotte zaadleider. Moet je dan trekken? Ja, anders ontploft hij. Ik wilde keihard een bal op Mattie trappen, maar ik raakte hem verkeerd. Ja. Nee, dat helemaal niet. Toen trapte ik keihard die bal richting Mattie, maar heel verkeerd, bij Roel in zijn lul. Hoe gaat het? Dat gaat echt niet goed. Oh, dat is echt waar je vandaag moet zo, voor ik moet zo echt wel laten maken van mijn scooter. Maar werkt het nog allemaal? Nou, dat hopen we wel voor hem. Een risico van het vakken. Volgende vraag. Van wie denk je dat deze trui is? Je mag hem even pakken en kijken. Het zit hierin ook. Nee. Ja, lekker man. We hebben hem, kom on. Wasverzachter. Ik denk dat er geen aflevering 2 meer van deze serie komt. Ik ga gewoon weer terug naar de vrouwen. Ik denk dat dit ook de reden is waarom nooit chicks met jullie willen filmen. Ik vind een hele rare opmerking. Ik ga het atten. Nee, maar wel lekker doordrinken. Glijdt hij er een beetje lekker in? Of, Ja hoor. Jij hebt toch al eerder in je leven een keer geëist? Nee. Is dat echt een mannen ding? Oh mijn god. Zieke titel. Pak dit de short. Ja. Milo, pak even een bierkratje, want mijn bier is leeg. Ik sta achter het keukenblok. Oh, wil je een nieuw bier? Ja, ik wil een nieuw biertje. En achter het keukenblok staat ik pak wel even een nieuw. Kun je even pakken voor mij? Ja hoor. Oh, ik ga even voor mijn beste vriend Rob een biertje pakken. Ik denk dat hij er echt veel zin in heeft. Aangezien dit de enige plek is waar er nog eentje staat. Nee, een ijsfles. Oh, ik trap er weer in. Nou, leuke mensen dat ik best leuk vind. Jezus. Dorst. Lekker Milo. Ah, niet gevies of zo, maar... Hey, heb je hem op? Bijna. Ja, maar als jij nou even iets minder praat en iets meer ice cream. Nou, dan ga ik ons dus de volgende vraag introduceren. Ben je besneden? Zoals je weet, besneden piemels zijn echt fantastisch. Nou, is één van ons besneden? Wie zou het zijn? Maar het is hygiënisch en fris. Ze doen het vaak omdat je piemel zo groot is dat het gewoon niet anders kan. En het lijkt, die piemels lijken wel vaak op een medium kinderarm. Nou, als ik het zo moet horen, ben jij het. Nou, heel goed! Ja. Heel goed! Oké, dan hebben we andere. We gaan nu een beetje naar dit is een beetje een seksuele vraag. Oh, de rest niet! En de rest ook. Dat was de grap. Eén iemand van ons heeft hier een ervaring met squirten en die heeft er wel eens in zijn gezicht gesquirt. En die vonden het niet onaardig. Nee, maar die zeg maar daarna nog een keer teruggegaan. Ik ben wel heel stom. Dat het aangenaam was, heb ik nooit gezegd. Want ik was het ook niet. Wie denk je dat het mag? Wat was het? Ja, Marije, zuip even door, want dan kunnen we naar de laatste vraag. Ja, en want dan moeten we gaan. Waar gaan we heen? Ja, dat gaan we zo vertellen. Kijk, wij zijn allemaal gekleed op dit moment. Behalve vanochtend toen we gingen kijken wie de kleinste piemel had. We hebben allemaal kleding aan. Eén iemand moet jij kiezen die jij het slechtste kleed vindt. En daarmee gaan we nu even de stad in. Tenminste, even als het niet meer regent. En daar mag jij dan een paar nieuwe kledingstukken voor uitzoeken. Ja, maar moeten jullie allemaal even een modeshowtje lopen, anders kan ik niet zien. Oké, is goed. Wauw. De look is duidelijk, weet je wel. Ja, ja, sportief, maar toch. Gewoon een beetje casual. Gewoon, ja, gewoon een beetje zo dat je gewoon die vibe pakt. Ja, oké. Okay, wie gaat nu? Ja, nou, volgende. Ja. Dames en heren. Maar ja, Roel mag ik daar niet kiezen, want ik kan niet mee zo. Wauw. Zie je dat anders? Ken je Seattle's? Ja, nee. Ik moet zo naar het ziekenhuis, dus ik kan toch niet mee. Leuk, kom, leuk. Ja, Rob, kom maar. Je wordt keihard uit te lachen. Opletten, er komt de laatste. Ja, dat je een pantalon niet aan hebt. Pantalon. Waarom loop je erbij alsof je een of andere zieke flikker bent? Ik denk dat ik wel een keuze heb gemaakt. Ja, dat lijkt me ook wel, ja. Er is één ding waar ik echt een hekel aan heb en dat zijn jongens met skinny jeans, dus... Laten we gaan! Wat een kutdag. En we zijn in de stad. Ik heb net een echo van mijn scrotum laten maken. Maar ik moest mijn benen moest ik juist dicht bij elkaar doen, zodat hij erop lag. En dan gaat zij met Shell, met van die zalf gaat om. Met Shell, je hebt net aangezeten. Ja, ja, zoals bij zijn buik echt van zo'n kind, met zo'n apparaatje. Maar jij was aan het denken aan dooie kinderen ofzo. Mijn oma, en toen dacht ik, nee, kut, iets anders. Wat vind je nog leuk? Heel gezellig. Deze man op knoepen die je gaat een makeover krijgen, dit is een before. Dat is niet normaal. Moet ik even flexen misschien even? Ja, flexen. Okay. Nee, dit moet je niet zeggen. Je moet zeggen dat het echt een lelijke troll is. Het is helemaal kut. Ja. Hey, onaardige vrouw ben jij. Ja, je bent gewoon de lulvraag. Waar gaan we naartoe? Oh, verdraaid. Maar het budget van de hele auto met tas, alles wat je wil, hoed, 1000 euro. Daar kan ik wel wat mee. Hey, maar kijk, ik vind veel dingen maakt me niet uit, hè. Maar dat ik deze wedstrijd heb verloren van iemand met een fucking Vettel-petje, dat doet me toch op. Kijk even dat petje. Hoe kan dit? Ik vind het wel een kek petje. Wat een kutdag, zeg. Vier of erin lopen? Nee, dit wil ik ook niet zien. X, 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 X.
XXL. Zoek naar inspiratie. Wat is een pyjama broek? Dit is gewoon best wel een nice pyjama broek. Hij is een beetje baggy, daar niet van. Rob kan het prima hebben. Dan moeten we doen en dan deze en dan met die blouse erop en dan open en dan zo'n vieze Cartier. Maar dan gaan we wel over het budget heen. Ja, maar dan mag als het echt hard is, mag dat. Wat? Alles wat hier hangt is nog nooit verkocht. Daarom hangt het. Nee, dat klopt. Dat zal inderdaad niet hangen. Ja, Rob moet inderdaad uit die skinny jeans. Hè. Dat is een beetje het ding. Oh, dat slot. Zo'n enge chain. Cool, toch? Kijk, ja, dit is goed voor Rob. Maar je doet hem ook niet aan het broekje. Dan hangt dat om je nek. Hangt het zo voor je. Hoe duur denk je dat het is? 100 euro. Ja. Ik vind het wel een leuke. Nou, het meest dramatische moment van mijn leven. Wat hangt hier allemaal? Deze ellende doe ik gewoon als eerste aan. Oh. En daarom, jongens, is het niet altijd verstandig om met vrouwen om te gaan. Ja! Ik zeg niks meer aan doen. Maar eigenlijk moet het jasje open. Weet je wat het probleem is? Ik ben dus net op vakantie geweest en die broek zit een beetje strak. Dus mijn pants. Als je zeg maar een feestje zou hebben waar je zegt van kom verkleed als debiel, dan denk ik dat ik zeker weer terug. Andere uit. Zeg maar uit. Ja! Maar dit is toch helemaal tof? Ik vind het leuk! A few moments later. We zijn geslaagd, man. Gefeliciteerd. Enge patta staan heel goed. Hij maakt een koude goede grap. Wat zei je? Deze kompas die wijst naar Fatou's. Nee, dat is nee. Nog één! Oh, joh! Maar goed, we hebben de schoenen en Rob staat nu niet voor lul. Hij loopt echt als mannetje met borstje vooruit, hè? Luister, kutjes. We gaan nu nog even naar een winkel. Want onze auto's staan daar, het is ook wel lekker makkelijk. En dan kunnen we daar een enge... Niet spoilen. En ik ga niet spoilen, maar het helpt goed tegen de sun. Ik ben er al klaar mee. Kijk, het ding is namelijk, kijk, ik moet elk weekend moet ik al gewoon toch naar dat meisje of hier moet ik weer shoppen mee onder het tuin. Ik krijg even de foto met haar. Ik heb zin in de mosje banaan. Ja, eentje halen dat. En misschien een woppertje of zo. Iemand anders ook nog wat van de Burger King? Ik zou graag iets willen van de Burger King, behalve dat het echt troep is. Ik wil lekker een milkshake. Ja, een banaantje, daar gaan wij ook voor. Ik hoef geen banaan, maar ik wil lekker vanille. Milkshake vanille. Ja, oké, dan leg ik dan deze kou even in de tas. Nee, doe maar banaan. Doe maar banaan. Ik deed net mijn broek aan, doe mij maar niks meer. Gewoon, ik heb een maatje groter. Doe mij ook maar lekker burger. Twee maten groter. Oh, doe dan maar twee hamburgers. We moeten nog introduceren. Hallo, introduceren me. Even een beetje opbouwen spannen. Ja, maar hoe zou je hem noemen, weet je wel? Robbie G. Oké, ja, ja. Robbie G, Robbie G, show me the money. Oké. Die chain, kut! Was hij echt zo klein? Ik dacht even dat hij veel groter was. Hij was ook veel groter. Ja, maar hebben de paal dan niet tussen. Nee, ze hebben de paal eraf getrokken. What the fuck, joh? Hoe moet je daarmee? 110 euro! Maar wij horen heel vaak dat Rob echt voor een man een hele goede kont heeft. Dat horen wij vaak. Kan je dat bevestigen of niet? Ja, Rob. Rob. Ik ben Rob. Rob, draai eens om. Nee, ja, dadelijk. Okay, bodycheck, durf gewoon even. Kijk, weet je wat het is? We hadden het budget over, want we hadden een doelstelling. Ik weet tegenwoordig hoe je dript, weet je wel? Je kunt gewoon gekke dingen doen. Nee, heb je dom. Blijf je dom. Te maken, weet je. Nee. Kun je altijd gewoon enge dingen doen? Maak open. Hele enge dingen. Ja. Dat is een heel baldadig flesje, hoor. Dat is een baldadig flesje, dat zie ik meteen. Ja. Ja. Als je het nu opzet dat een ijsfles in mat gaat. Oh, hij koopt hem! Ja, maar Koen kijk als eerste hoor. Nee, hij heeft het eerlijk gezegd. Koen kijk als eerste. Ik was zien met schuim. Ik kijk er niet in. Koentje! Godverdomme. Je hebt er bijna op, ga door. Die kan in één keer weg. En dan zijn. Hey, Marije, ik wil een essen doen naar jou. Dankjewel dat je erbij was. Ja, Marije maakt ook video's. We hoeven hem opdrinken. Gooi hem natuurlijk weer in 3 seconden achterover. Nou. Godverdamme. Mensen, bedankt voor het kijken. Marije, leuk. Wat vond je ervan eigenlijk? Ik vond het einde van de video leuk. Begin. Die boer, vond je leuk? Met die vragen. Die vragen vond je niet leuk? Nee, wel. Mensen, bedankt voor het kijken. Doe een duimpje omhoog. En laat in de comments achter welke vrouw we de volgende keer moeten... Aisen. IJssel. En kijk de video van Marije met ons. Ja. Die video krijgen wij die nog een keer.